Toen de laatste klank door de concertzaal nagalm de tweedozen en mensen spontaan opsprongen een daverend applaus te geven met tranen in hun ogen voor het meest onwaarschijnlijke orkest dat ooit op dat heilige podium had gestaan, kon niemand zich voorstellen dat alles was begonnen met een eenvoudige man en een kapotte viool die hij in de vuilnisbak had gevonden. 3 maanden voor dat historische moment week de Anton van der Meer zoals altijd met grote toewijding de straten van het stadscentrum schoon. 52 jaar oud, vrees haar ontsnappend onder zijn versleten pet, gehavende handen die elke steen van het trottoir kenden. Voor de meeste voorbijgangers was hij onzichtbaar, slechts een vuilnisman die zijn taak vervulde in het ochtendelijke stadspalet. Maar Anton zag wat anderen niet zagen. Hij zag de verdriet in de ogen van de oude dame die elke dag ongeopende brieven weggooide. Hij zag de eenzaamheid van de jonge zakenman die alleen tegen zijn telefoon praatte, alsof hij druk bezig was. Hij zag de bloemen die tussen de kieren van het beton tevoorschijn kwamen, koppig op zoek naar licht. Op die dinsdagochtend, terwijl hij het vuilnis opruimde voor de deur van de muziekwinkel, de toonladder, deed iets hem stoppen. Tussen de natte kartonnen dozen, die door de motreken van de nacht waren doordrenkt, ving een gouden schijnsel zijn aandacht. Het was een viool, of wat er nog van over was. De hals was gebarsten, 2 snaren waren gebroken, de vernis bladderde af als verweerde hout. Anton pakte het instrument op, alsof hij een gewond vogeltje vasthield. Zijn handen, gewend aan de stiel van de bezem en het ruwe asfalt, trilden lichtjes toen hij de overgebleven snaren aanraakte. Een melancholiek geluid klonk zwak, maar toch muziek. Wat een verspilling, mompelde hij tegen zichzelf, terwijl hij de viool in zijn geïmproviseerde tas stopte. Anton kon geen instrument bespelen, maar zijn moeder, Maria, zong traditionele liedjes terwijl ze naaide. Van haar had hij de liefde voor muziek geërfd, ook al had hij nooit de kans gehad om het te leren. Muziek zit in het hart, mijn zoon, zei ze altijd. Wie een hart heeft, heeft muziek. Tijdens de lunch in het kleine foodtruckje dat maaltijden serveerde aan de medewerkers van de gemeente, toonde Anton zijn vondst aan zijn vriend Jan, een magere man die de grasmaaiers van de openbare parken bediende. Wat ga je met dat oude kreng doen? Lachte Jan, terwijl hij kauwde op zijn broodje mortadella. Ik weet het nog niet, maar iets zegt me dat er nog muziek in zit. In de muziekwinkel was Rachel de Vries, 35 jaar oud, de dochter van de eigenaar, bezig met de maandafsluiting toen ze Anton in de etalage zag staan, de kapotte viool in zijn hand. Ze herkende hem, het was de vuilnisman die al jaren die straat veegde, altijd beleefd, altijd met een goedemorgen op zijn lippen. Nieuwsgierig opende ze de deur. Kan ik u ergens mee helpen? Anton schrok en liet het instrument bijna vallen. Pardon, mevrouw. Ik vond deze viool vanmorgen in de vuilnis. Ik vroeg me af of hij nog te reparen is. Rachel keek naar het instrument. Ze had muziek gestudeerd aan de universiteit voordat ze de zaak van haar familie overnam, en ze herkende meteen de kwaliteit van het hout, hoe beschadigd het ook was. Dit is een Duitse viool, waarschijnlijk uit de jaren 40. Het is zeker de moeite waard om te restauren. Maar het zal wel duur worden. Antons gezicht viel. Oh, ik begrijp het. Nou, dank u wel. Hij draaide zich om weg te gaan, maar iets in de uitdrukking van de man deed Rachel aarzelen. Wacht, waarom wilt u de viool laten reparen? Speelt u zelf? Nee, mevrouw, nooit geleerd. Maar, hij keek met tederheid naar het instrument. Het lijkt wel of hij een tweede kans vraagt, weet u, alsof er nog muziek in zit die eruit wil. Rachel voelde een brok in haar keel. Het was jaren geleden dat ze iemand zo poëtisch over muziek had horen praten. Ik ben Rachel, en u? Anton van der Meer. Wat als we een afspraak maken, meneer van der Meer? Ik restaureer de viool, en u helpt me ontdekken welke muziek erin zit. En zo begon een onwaarschijnlijke vriendschap. 3 keer per week, na zijn werk kwam Anton langs in de winkel.
Rachel had de viool nieuw leven ingeblazen. De nieuwe snaren glinsterden, het hout had zijn glans teruggekregen, de square was zorgvuldig gerepareerd. De eerste lessen waren rampzalig. Antons gehavende vingers leken te groot voor de delicate snaren. De geluiden die hij produceerde, leken meer op vechtende katten dan op muziek, maar hij gaf niet op. Muziek zit in het hart, herhaalde hij tegen zichzelf, terwijl hij aan de woorden van zijn moeder dacht. Rachel was een geduldige lerares. Ze had pedagogiek gestudeerd en in scholen gewerkt voordat ze terugkeerde naar de winkel van haar familie, maar ze had nog nooit iemand als Anton les gegeven. Hij wilde niet alleen leren. Hij had muziek nodig, zoals anderen lucht nodig hebben. Langzaam begonnen kleine wonderen te gebeuren. Een zuivere akkoord hier, een eenvoudige melodie daar. Anton leerde langzaam, maar met een toewijding die Rachel ontroerde. Hij oefende thuis, in zijn kleine appartementje in de arbeiderswijk, af en toe de buren tot last zijnde, maar nooit opgevende. Tijdens een van die middaglessen leerden ze meneer de Vries kennen, een 70-jarige man die instrumenten repareerde in een werkplaats achter in de winkel, een ervaren man met wit, krullend haar, behendige handen die over snaren en hout dansten als die van een chirurg. Hij was in zijn jeugd professioneel muzikant geweest, had in orkesten en op bals gespeeld, maar het leven had hem naar deze stille werkplaats gebracht. Deze man heeft iets bijzonders, zei meneer de Vries tegen Rachel, nadat hij Anton een aarzelende versie van Kleine Uil had horen spelen. Hij heeft geen techniek, maar hij heeft ziel, en ziel is wat muziek het meest nodig heeft. Antons transformatie was zichtbaar. De man die altijd discreet was geweest, bijna onzichtbaar, begon een andere energie uit te stralen. Op zijn werk floot hij melodietjes, terwijl hij weegde, hij begroette mensen met meer vreugde. Hij leek een deel van zichzelf te hebben gevonden, waarvan hij niet wist dat het bestond. Maar niet iedereen zag deze verandering met leedogen aan. De heer Edmundo van de Berg, voorzitter van de culturele vereniging, was een man van 60, altijd impeccabel gekleed, die zichzelf beschouwde als de hoeder van de lokale kunsttradities. Afkomstig uit een traditioneel gezin, jurist van opleiding, stond hij voor het bestuur dat besliste wie het gemeentetheater mocht gebruiken voor voorstellingen. Toen hij hoorde dat een vuilnisman viool leerde spelen in de winkel van Rachel, reageerde hij met minachting. Wat een belachelijke zaak, merkte hij op tegen zijn vrouw tijdens het avondeten. Alsof iedereen muzikant kan zijn. Klassieke muziek is een verfijnde kunst, geen amusement voor ongeschoolde mensen. De heer Edmundo wist het niet, maar zijn woorden zouden enkele weken later in de oren van Anton komen, toen een gezamenlijke kennis vertelde over de opmerkingen die in de sociëteit waren gemaakt. Anton voelde zich alsof hij een klap in zijn maag had gekregen. Even kwamen al zijn onzekerheden naar boven. Misschien had de heer Edmundo gelijk, misschien was hij slechts een dwaze dromer, een eenvoudige man die probeerde iets te bereiken wat niet voor hem bestemd was. Die avond kon hij niet spelen. De viool bleef opgeborgen in de koffer, terwijl hij in de kleine keuken zat, naar de stadslichten buiten keek. Het was Rachel die hem de volgende ochtend zo aantrof, toen hij niet op zijn les verscheen. Anton, wat is er gebeurd? Hij vertelde over de opmerkingen van de heer Edmundo, over zijn twijfels, over het gevoel dat hij grenzen overschreed die niet de zijne waren. Rachel luisterde zwijgend en ging toen naast hem zitten. Weet je wat mijn oma me vertelde toen ik klein was en wilde stoppen met piano spelen, omdat de andere kinderen zeiden dat meisjes niet goed konden spelen. Zij zei, mijn dochter, muziek behoort niemand toe. Het is als de wind, het waait waar het wil, wanneer het wil, voor wie het wil. En als het naar jou waait, dan verdien je het. De echte ommekeer kwam, enkele weken later, toen Antons morgens het stadsplein aan het vegen was. Het was de sterfdag van zijn moeder,
en hij voelde zich bijzonder melancholisch. Zonder erbij na te denken haalde hij zijn viool uit zijn tas en begon een simpele melodie te spelen, die zijn moeder vroeger altijd neuriede. De muziek vulde het lege plein, echoën tussen de eeuwenoude bomen. Anton speelde met zijn ogen dicht, pratend met de herinnering aan zijn moeder door de snaren. De melodie was technisch onvolmaakt, maar doordrenkt van een zo pure emotie dat het leek alsof de lucht zelf vibreerde. Toen hij zijn ogen opende, ontdekte hij dat hij niet meer alleen was. Een kleine menigte had zich rond hem gevormd, huisvrouwen die van de markt kwamen, kinderen op weg naar school, heren die hun ochtendkoffie dronken in het café om de hoek, allen zwijgend, sommigen met tranen in hun ogen. Een dame met wit haar kwam dichterbij. Jongen, hoe lang heb ik geen echte muziek meer gehoord? Dank je wel dat je me eraan herinnert hoe belangrijk het is om te voelen. Vanaf die dag begon Anton een paar keer per week op het plein te spelen. Hij vroeg geen geld, hij trad niet formeel op, hij speelde gewoon, en de mensen kwamen. De bakker sloot zijn winkel even om te luisteren. De lerares van de nabijgelegen school nam haar leerlingen mee voor een buitenles muziek. De postbode nam een pauze op zijn route. Het nieuws bereikte de lokale kranten. Vuilnisman ontroerd staat met viool, kopte de krant. En zo bereikte het verhaal de oren van de heer Edmundo van de Berg. De confrontatie was onvermijdelijk. De heer Edmundo kon niet accepteren dat zijn stad in de media werd vertegenwoordigd door een arbeider met artistieke wannedeeën. Hij gebruikte zijn invloed om de optredens op het plan te verbieden, onder verwijzing naar verstoring van de openbare orde en wanegelijk gebruik van openbare ruimte. Toen Anton op het plan aankwam en in boord aantrof dat muzikale optreden zonder voorafgaande toestemming verbood, voelde hij de wereld instorten. De mensen die kwamen luisteren waren verontwaardigd, maar hij vroeg om kalmte. We willen geen problemen met wie dan ook, zei hij. Als ik hier niet kan spelen, dan is het goed. De muziek stopt daardoor niet. Maar Rachel was niet bereid om de situatie passief te accepteren. Ze kende de heer Edmundo al van kinds af aan, hij was jarenlang klant geweest in de winkel van haar vader. Ze besloot hem rechtstreeks te confronteren. De ontmoeting vond plaats op zijn kantoor in het centrum van de stad. De heer Edmundo ontving haar met ijzige beleefdheid. Rachel, mijn lieve, jij bent een intelligent meisje. Je begrijpt vast wel dat we bepaalde normen in onze stad moeten handhaven. We kunnen niet toestaan dat iedereen zich als professioneel muzikant presenteert. Maar Anton heeft zich nooit als professional gepresenteerd. Hij speelt gewoon omdat hij van muziek houdt. Dat is precies het probleem. Muziek is serieuze kunst, geen tijdverdrijf voor onervaren mensen. Stel je voor dat iedereen zich ineens kunstenaar gaat wanen. Heeft u hem wel eens horen spelen? De heer Edmundo aarzelde. Ik hoef hem niet te horen om te weten dat hij niet het juiste niveau heeft. Hoe kunt u hem dan beoordelen? Het gesprek eindigde zonder resultaat, maar plantte een zaadje in Rachel's gedachten. Ze had een gek idee, bijna onmogelijk. Maar misschien wel de enige manier om de heer Edmundo en de hele stad te laten zien wat muziek werkelijk betekende. Voor wie van dit soort verhalen houdt over eenvoudige mensen die hele gemeenschappen veranderen door middel van kunst en doorzettingsvermogen, abonneer je op het kanaal om deze inspirerende verhalen te blijven ontvangen. Die laten zien hoe muziek en mededogen levens op buitengewone manieren kunnen veranderen. Rachel's idee was ambitieus, een concert organiseren in het gemeentetheater met een orkest bestaande uit gewone mensen uit de stad. Geen professionele muzikanten, maar mensen die muziek in hun hart hadden. Anton zou de solist zijn.
Ben je gek geworden, was de eerste reactie van meester Jacob toen ze het plan vertelde. De heer Edmundo zal het gebruik van het theater daarvoor nooit goedkeuren. Daarom gaan we via de officiële kanalen om toestemming vragen, volgens alle protocollen. Hij kan het niet weigeren als we aan alle wettelijke eisen voldoen. Als het project nam een eigen leven aan. Rachel begon mensen in de stad te zoeken die enige muzikale ervaring hadden, hoe klein ook. Ze vond mevrouw de Vries, van 72 jaar oud, die 40 jaar lang piano had gespeeld in de kerk. Ze ontdekte dat meneer Paul, de monteur, accordeon speelde op familiefeesten. Ze hoorde dat de jonge Lucia thuisieren bij de supermarkt, 's avonds in het koor van de universiteit zong. En voor sloten ze zich aan. De repetitiegroep groeide, 10 mensen, dan 15, dan 20. Meester Jacob werd overgehaald om de repetities te leiden. Rachel regelde geleende instrumenten van scholen en kerken in de regio. De repetities vonden elke zondag plaats in de kerkzaal van de wijk. Het was op zich al een spektakel, mevrouw de Vries achter de piano. Met haar artritische maar nog steeds precieze handen, meneer Paul, die zijn accordeon aanpaste om klassieke stukken te spelen. Lucia die ontdekte dat haar stem zowel lyrisch als populair kon zijn, en Anton in het middelpunt van alles, die elke week beter werd en zelfvertrouwen kreeg. Het gekozen stuk was de India aan van Carlos Gomez, en Brasilia aan stuk, maar met de grootsheid van een Europese opera. Meester Jacob paste het aan voor de beschikbare instrumentatie en creëerde arrangementen die rekening hielden met de technische beperkingen van de groep, zonder de schoonheid van de originele compositie te verliezen. Toen de heer Edmundo van de Berg het formele verzoek ontving voor het gebruik van het gemeentetheater, verslikte hij zich bijna in zijn koffie. Het verzoek was vlekkeloos, alle documenten waren in orde, de kosten waren betaald, de verzekering was geregeld. Juridisch gezien kon hij het niet weigeren, maar dat betekende niet dat het makkelijk zou worden. Begrijpen jullie wel hoe belachelijk dit is? Vroeg hij aan Rachel tijdens een gespannen vergadering van de cultuurraad. Het gemeentetheater is een historisch monument, geen circus voor amateurs. Het theater is gebouwd om cultuur naar het volk te brengen, antwoordde Rachel kalm. En dat is precies wat wij doen. De heer Edmundo probeerde van alles. Hij eiste certificaten die niet bestonden, rees onnodige technische bezwaren aan, en suggereerde zelfs dat de groep niet in staat zou zijn om met de geluidsapparatuur van het theater om te gaan. Maar voor elk obstakel dat hij creëerde, vond Rachel een oplossing. De druk vanuit de gemeenschap woog ook zwaar. Het verhaal van het volksorkest had zich over de stad verspreid. Kranten uit andere steden begonnen over de zaak te berichten. Lokale sociale media stroomden over van steunbetuigingen voor de groep. De heer Edmundo raakte steeds meer geïsoleerd in zijn standpunt. 2 weken voor het geplande concert gebeurde het onvoorstelbare. Tijdens een bijzonder intense repetitie kreeg Anton een angstaanval. De druk om de solist te zijn, de verantwoordelijkheid om niet alleen zichzelf, maar de hele groep en alles wat ze symboliseerden te vertegenwoordigen, overweldigde hem. Zijn handen trilden zo erg dat hij de strijkstok niet meer vast kon houden. Hij kreeg kortademigheid, hij moest de zaal uit en liet zijn viool achter. Meester Jacob vond hem zittend op de traptreden van de kerk, met zijn hoofd in zijn handen. Ik kan dit niet, meester, ik ben geen echte muzikant, ik ga iedereen teleurstellen. De oude vioolbouwer ging naast hem zitten. Anton, mag ik je een verhaal vertellen? Tuurlijk, toen ik jong was speelde ik in een beroemd orkest, gediplomeerde muzikanten, perfecte techniek, dure instrumenten. Weet je wat er gebeurde? Het publiek luisterde beleefd en applaudisseerde aan het eind, maar niemand heelde.
Niemand raakte echt ontroerd. Het was perfecte muziek, maar zonder ziel. Meester Jacob hield een pauze, kijkend naar de sterrenhemel. Jij hebt iets wat techniek niet leert, wat geld niet kan kopen. Jij hebt de behoefte om muziek te maken. En als iemand uit noodzaak van de ziel speelt, dan raakt dat het hart van de luisteraar. De heer Edmundo begreep dat niet, want voor hem is muziek status cultuur om indruk te maken. Voor jou is muziek leven. De avond van het concert brak aan. Het gemeentetheater zat vol, 400 plaatsen, allemaal bezet. Mensen die nog nooit in die elegante omgeving waren geweest, mengden zich met vaste bezoekers. Gezinnen, arbeiders in hun beste kleren, kinderen met grote ogen voor de grootsheid van het eeuwenoude theater. De heer Edmundo was aanwezig op de eerste rij, duidelijk ongemakkelijk. Hij was politiek onder druk gezet om te komen, maar zijn uitdrukking maakte duidelijk dat hij het ergste verwachtte. Achter de schermen droeg Anton een geleend pak dat iets te ruim was. Zijn handen trilden, maar deze keer niet van angst, het was van spanning. Rachel gaf hem een bemoedigende knuffel. Weet je nog wat je moeder altijd zei? De muziek zit in het hart. Dus speel met je hart. Toen de lichten uitgingen en de stilte het theater vulde, gebeurde iets magisch. Meester Jacob heft zijn dirigeerstok op en het geïmproviseerde orkest begon te spelen. Het was niet technisch perfect, sommige noten waren vals, sommige ritmes klopten niet helemaal. Maar er was iets in die muziek dat een andere snaar raakte in de ziel van de luisteraar. En toen kwam Anton met zijn solo. De viool zong in de handen van de eenvoudige man, die een paar maanden geleden nog niet eens wist hoe hij het instrument moest vasthouden. Maar nu speelde hij niet alleen, hij vertelde een verhaal. Het verhaal van zijn moeder die zong terwijl ze naaide. Het verhaal van al die ochtenden dat hij de straten veegde en schoonheid vond in de kleine details. Het verhaal van een kapot instrument dat een nieuw leven kreeg, net als hij zelf. In de zaal gebeurde er iets buitengewoons. Mensen heelden openlijk. Mevrouw de Vries, achter de piano, glimlachte door haar tranen heen. Meneer Paul sloot zijn ogen en liet zich meeslepen door de muziek die hij zelf hielp creëren. Lucia zong met een passie die haar stem door de gangen van het theater deed galmen als nooit tevoren. De heer Edmundo op de eerste rij voelde iets dat hij al tientallen jaren niet meer had gevoeld. De muziek bereikte hem, overweldigde zijn intellectuele verdediging, raakte een deel van zijn ziel dat hij was vergeten dat het bestond. Langzaam, tegen zijn wil in begonnen tranen over zijn gezicht te stromen. Toen de laatste noot in het gemeentetheater wegkomst was en een eeuwigdurende stilte viel, gebeurde er iets buitengewoons. Het publiek barstte los in applaus, maar het was geen beleefd, formeel concertapplaus. Het was applaus vanuit het hart, een staande ovatie die meer dan 10 minuten duurde. De mensen juichten niet alleen de muziek toe, ze juichten de moed, de overwinning, het bewijs dat kunst toebehoort aan iedereen met een hart om het te voelen toe. Ze juichten Anton toe, die een kapotte viool en een eenvoudig leven in iets subliems had veranderd. Ze juichten elk lid van het orkest toe, dat bewijs dat echte muziek geen diploma nodig heeft, alleen een ziel. Te midden van die eindeloze ovatie stond de heer Edmundo van de berg op. Langzaam, met nog steeds train in zijn ogen, begon hij ook te applaudisseren. Het was niet langer de arrogante man, die de muziek van de vuilnisman verakte. Het was iemand die geraakt was door iets groters dan zijn eigen overtuigingen. Meneer Anton, zei hij met een brok in zijn kiel, ik moet mijn excuses aanbieden. Vandaag heb ik geleerd dat muziek geen sociale klasse kent. Het heeft alleen maar waarheid.
Anton nam de hand van de man die zijn grootste tegenstander was geweest. U hoeft zich niet te verontschuldigen, dokter. Muziek leert ons ook te vergeven. 6 maanden later lanceerde het gemeentetheater het project Muziek voor iedereen, dat gratis instrumentlessen aanbiedt aan iedereen in de gemeenschap. De heer Edmundo, in een wending die de hele stad verraste, werd de belangrijkste sponsor van het initiatief. Rachel breidde de winkel van haar familie uit en creëerde een speciale ruimte voor het uitlenen van instrumenten aan mensen met een laag inkomen. Meester Jacob ging weer lesgeven en ontdekte op latere leeftijd een nieuwe passie voor muziekonderwijs. Het gemeenschapsorkest werd permanent en trad maandelijks op in het theater en op pleinen in de stad. Het groeide uit tot meer dan 50 leden, mensen van alle leeftijden, beroepen en sociale klassen, verenikt door de liefde voor muziek. En Anton bleef vuilnisman. Maar nu was hij ook muzikant, vrijwillige docent bij de gemeenschapslessen en een levend symbool dat dromen geen vervaldatum of sociale klasse kennen. Elke ochtend, terwijl hij de straten veegde, nam hij zijn viool mee in zijn tas.